voor mij de eerste keer dat ik in een kerk een verhaal hou. Klimaat wordt ook wel eens gezien als een religie. Dus in die zin is het wel heel passend. Klimaat en geloof. Je zou denken dat die twee net een soort mij naar te steen hebben. Dat denkt de protestantse kerken in Burgum-Oorzoer. Zij binnen een zaaneemde Griene kerken. Zij nodigen daarom meteoroloog Gerrit Hiemstra uit om bezoekers mee te nemen in de wereld van klimaatverandering. Vanuit de Bijbel is het duidelijk dat wij de aarde moeten beheren en bewaren. En ja, ik denk wel dat we in het verleden, dat de christenen toch misschien wel voorop liepen om het economisch gewin eruit te halen. En ja, dat moet echt anders. En ja, de mens is niet de kroon van de schepping, maar is onderdeel van de natuur. Net als Kwakenaak is het de taak van de kerken om mensen om te truinen naar oorgedrag. Hiemstra houdt in bod met klimaatwaande en bezocht de mensen in begrijpelijke taal te informeren. Hoe meer dat je van iets afwitte, hoe beter als je daar beslissingen hoe nemen kennen. Dus dat is eigenlijk wat de bedoeling is van mij met dit soort presentaties. Ja, beziek je mensen wat bij te brengen hoe het in was stekt. Ik wil jullie ook helemaal niet ergens van overtuigen. Het is maar één iemand die dat kan en dat zijn jullie zelf. De ikkers zit goed vol. De mensen kregen genoeg mooi om erover te denken. De vliegschaamte, nou die viel ik eigenlijk al wel een paar hier. Nou ja, we zeiden nog net helemaal nee, maar ik ga wel heel lang al zijn 1 per uur. Minder autorijden. En de ding van, milieu is heel belangrijk. Ben je met de auto of met de fiets? Ik ben met de auto, want het regende. En het regende heel wat toen we hierheen kwamen. Dus we waren blij dus dat we maar we zitten hier vlakbij. Dus we worden ingekend. Is dat misschien wel een les voor de volgende keer? Ja. Kwakenaak hoop ik mensen in te laten dat ze met haar eigen gedrag invloed uitoefenen kunnen op het klimaat. Maar hij begrijpt dat het in lietse stapjes barren moet. Je moet maar beginnen met de dingen die betrekkelijk eenvoudig zijn. Niet te hoge doelen stellen. Gewoon beginnen. Misschien met een groepje. En faal- en succesverhalen met elkaar uitwisselen. En dan zo komen we verder.